dat gevoel. Dat ze de weg kwijt was. Dat ze zichzelf niet kunt vinden. Dat ze tegen een moer oploopt. Zegt een dokter, praat u wel eens hierover met uw man? Ik bedoel, je kent mij. Hè? De weg kwijt. Ik vertel je al hoe de jumbo is. En als ze zichzelf niet kunt vinden, legt ze maar een briefje op de handrek met ik ben hier. En hoe een god zijn ook moest de lups, want ik heb juist de muur van de bijkeuken geveild. Dan zit de dokter praat nu wel eens over met die man. Ik zeg, dokter, schei uit, zeg ik. Toen zei mijn schoenzuster, nee, dat zal ik zo zeggen. Toen zei de juffrouw van de buurtbrug, die wou ik gehuurd. Dus de juffrouw van de buurtbrug die zei, voor wat doe ik niet een smet aan een cursus die ze organiseerde? Wie ben ik? Nou, ik stond de goals met hun toe. Dat ging dan over de identiteit gestand te geven. En feedback vragen. Ik hoor bij al. De identiteit valt er nog eens gestand te geven. Begin hier soms met een boekje in te houden. En feed wat? Zeg ik, god, zo met die baas, dan moest een beetje met opkomen. Ja, me zegt de juffrouw van de cursus, het gaat ook erom dat ze weet hoe je de dingen ervaart. En dat betekent dat ze iedere dag een paar minuten moest aandachtig loeren naar de dingen om zich heen, naar andere lui en naar zichzelf. Nou, daar stond ik dan iedere dag voor de spiegel van de hangkast naar mezelf te loeren. Tot bij je van onderweg, wat zit te doen met het eten? En dan zat er van een tafel en dan zag ik, wat zit er nog te uigen? Of noem ik dit eten iets met me te leuren? Ja, dan zegt die juffrouw, toch, het leven is één groot feest, maar je moet wel zelf de slingers ophangen. Dus ik slingers gehaald. Dus de slingers gewoon in de ICTO. Toen is opgehangen. Ben jij een keer bij, hè? En toen zei mijn schoenzuster, die zei, voor wat is er in het bed aan de cursus heel heug gebakt? Nou, echt. Ja, dan moet ik zeggen, die bak zelf een vloes. En de eerste opdracht was, bak eens iets feestelijks. Ja, die zeggen, die bak zelf een vloes. En het enige wat me goed nog wel eens leukte, samen met die van mijn knepen daar, dat was een opzet voor de communie van de kerk. Dus ik op de gein. De scheve toren van Pisa, zegt Bea toen ik 40 was. Dat was niet het ergste. Want ga met z'n get langs de bus naar Heugenberg. Vrijdag, hartstikke vol. De Gaatse weg op de stoel. Voordat we de brug overbouwen hadden een paar van die kuurjongen met je bovenstukken al afgestoet. Oh, in Heugen, met in één hand een kolbaas, in de andere ding opzat, een stuk met trafel in een test. Dan moet die bus de boete moeten duwen. Zit het vuur? Waar ik u voorover in opzat, waar alleen ik had gaans gepland. Dat ik de kant in de oor zitten. Ik zou eens zeggen, ik had het liefste alles indirect en alles ingesubieterd en ik de eerste de beste bus van Roes gepakt. Maar de eerste moest ik dat ook nog laten zien. Met mevrouwke, zegt die van de jury. Nu hangt het in de vervolgens geen simpel en een lekkere cake bijvoorbeeld.
Dus terug thuis, ja, wie is ziek, ik bak zelf of niet. Ik zet dat cake beslagen in de oven. Ik ga ondertussen nog even een quiz doen bij de Lidl. Ik kom terug. De ganse keuken en bijkeuken, zwart, tot onder de fond. Jij herkent bij. Toen heb ik me via een oude vriendin een koe laten inplanten. Maar dan hoorde ik na de eerste repetitie meteen op de achterste rij gezet. En ik zong vroeger dat best heel nu, maar wat die dan zongen? Lastig. Maar van die liedjes van Schubert en Schaleti of zoiets. Maar joh. Jij zit een dirigent, je moet thuis zeg maar iets goed oefenen. Ja, dat is dit het zo. We doen dat zondag boven op zolder. En zo bij de traphoes met te zingen, hè. Of ze door weg te fluiten. Of als aan de carnavalsmuziek zo heel aan dat ik muziek te leren. Oh, ik heb er zo ondergekeken. Zeg, als ze nu nooit zeg, spring op het zoldervenstertje. En dan riep hij hier, verstoept zich in de enkel niet, zo vlak van de vastenavond. Ja, dat is toch ook niet gezongen, hè? Toen zei de dokter, wat vindt uw man ervan dat hij zichzelf zo bezighoudt? Ik zeg, dokter Zwijg, zeg. Had ik me via Angel de Kaapse had ik me laten overhoren bij een Sheltersclubje te gaan. Nou, heel aardig leuk. Ja. Niet altijd gesprekelijk, maar jij artiesten, hè. En een van die vrouwen daar, die schilderde alleen maar teleuren tassen en leeg glazen. En zo stond er nog vast stond. En eerder met die man slimmer al 3 nachtste voor die liep die bezig. Ik heb ten eerste middag met de baby gezeten en ik was goed van schaam. Enfin, ik kom thuis met een opnieuw meneer geschilderd bekend klaarhoezen. Toen zei hij, oh, is het schilderen dan weer? Dan begint wat aan de bijkeuken. We waren hier op bed. Ik zal eens zeggen, op een gegeven moment, ik word zo moe van die mens. Ik denk, ik moet weg, hé. Zit de dokter, hoe is het thuis? Ik zeg, dokter Zwijg, zeg ik. Oh, en dan loer ik, als jij voetballen is, naar al die leuke programma's op de televisie, hè. Boer zoekt vrouw, bijvoorbeeld, hè. Maar ja, dat denk ik, om met zo'n boer uit Sint-Pieter de eerappelen te gaan doen. Ken je daar weet van? Nee, jongen. Maar sinds vandaag weet ik het. De was is gestreken, de bedden verzuiverd en de soort voorbij als er toekomst zit op een klein vlekje. Ik voel me een ganz andere mens. Want nu heb ik me opgegeven voor een programma waar ik mezelf ganz in kan vinden. Ik vertrek.